19 juni is Wereld Sikkelceldag en op die dag staan we stil bij alle mensen met sikkelcelziekte. Ik ben Meindert Mansander, kinderarts en ik zorg voor de meeste kinderen met sikkelcelziekte. En ik wil graag ook die dag erbij stilstaan wat sikkelcelziekte is en wat dat voor de kinderen betekent. Op Curaçao zijn bijna 100 kinderen met sikkelcelziekte en nog meer volwassenen, een paar honderd. En sikkelcelziekte is een ziekte van de rode bloedcellen. Van de rode bloedcellen die een afwijkende vorm hebben, waardoor kinderen en volwassenen klachten kunnen krijgen. En die klachten, dat is het verraderlijke eraan, die zie je niet aan de buitenkant van de kinderen. Dat hebben ze van binnen, want ze hebben ze in hun bloed. Ze kunnen moe zijn, ze kunnen kriezen krijgen en dan praat ik over pijn. Ze kunnen bleek zijn, ze kunnen gele ogen hebben. En ze kunnen ook infecties krijgen, meer dan andere kinderen. We nemen regelmatig kinderen met sikkelcelziekte op de afdeling met kriezen of met infecties zoals longontstekingen, pneumonieën. En dat is nogal een belasting voor de kinderen en voor de ouders. Het is daarom ook van belang dat de kinderen regelmatig bij de kinderarts komen ter controle, kinderen met sikkelcelziekte. Ze krijgen ook medicijnen. Kinderen moeten elke dag een vitamine nemen ter stimulatie van de rode bloedcellen. Ze hebben soms nog andere medicijnen erbij. En ook dat is een enorme belasting. En daarom is het goed om stil te staan bij de Wereld Sikkelceldag. Vroeger werden mensen met sikkelcelziekte niet oud. En tegenwoordig is de levensverwachting nog steeds een stuk lager dan mensen zonder sikkelcelziekte. Maar door wetenschappelijk onderzoek en doordat de patiënten vaak bij de dokter komen en de juiste medicijnen op tijd nemen, is de levensverwachting gelukkig een stuk hoger dan vroeger. Wij screenen ook op sikkelcelziekte bij de geboorte. Elke baby op Curaçao wordt getest voor sikkelcelziekte en andere afwijkingen van de rode bloedcel. Wist u bijvoorbeeld dat 1 op de 10 mensen op Curaçao een afwijking hebben van hun rode bloedcellen? Niet allemaal sikkelcelziekte, maar ze kunnen ook drager zijn en die afwijking weer door kunnen geven aan hun baby's. Daarom is het zo belangrijk dat we blijven screenen en dat als je sikkelcelziekte hebt, dat je dan bij de arts gezien wordt. Voor meer informatie is het denk ik goed om te kijken op allerlei websites. De belangrijkste vind ik zelf het sikkelcelfonds.nl. Daar staat veel informatie op en er wordt ook veel onderzoek gedaan. En op Curaçao is een fantastische patiëntenvereniging. Lisels Foundation, L-I-S-L-E-S Foundation.org is de website en de Facebook-site is ook zeer actief. En daar staat ook in het papiermens heel veel informatie over sikkelcelziekte. Wereld Sikkelceldag, 19 juni.